Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Een grote actie van de politie van de middag bij de opvang van drugsverslaafden in Ljouwert. Bij een inval waar het zocht naar dealers. Het ging om een inval van de politie en het Openbaar Ministerie. Er binnen al langere tijd signaal dat er dealt wordt in de opvang onder de Zuidergrijfswal in Ljouwert. We proberen wat aan de dwaalhal mensen aanhouden, maar het bleef trog in. Dus had het Openbaar Ministerie had besloten om deze dag te plannen en om hier naar binnen te gaan. Om de drugsdealers aan te houden. En ze proberen hier een einde aan te maken. Alle aanwezigen binnen invallen ondervregen en fouilleerd. De politie heeft 1 dealer aanhouden. Opvangorganisatie Zien is spoor dat ze in het voor net op een hicht gebracht binnen van de inval. Liedskip op Skilge noot de fjordtoer bemand bloot. Erwin Rob, ik de man achter de eigen veerdienst de Schelling, het wakker actie viert voor een 24 uur bezetting van de brandaris. Ik denk dat de veiligheid absoluut in het geding was hier. Radarsoftware die niet voldeed, camera's die getest zijn in 3 dagen tijd die absoluut niet datgene kunnen brengen wat het menselijk oog wel brengt. En ik denk dat de staatssecretaris op tijd dit heeft ingezien en een zeer moedig besluit heeft genomen. Op een eigen het inslag van het Frieske stoomtreinproject. Nou is het droogzaan dat voor vertraging zorgt. Het droogzaan is voen in de nieuwe loods van de stoomtreinmaatschappij in Snits. Net eerder als nee de bouwvak kan de drainage online worden om het wetter uit de grond te helpen. Het budget dat de plande simmeractiviteiten, zoals een restaurant met een modelspoorbaan, net trog in kunnen. En dat wie al een neetplan om de nieuwe locomotief voor eerst net naar Nederland komen kan. Dus wat we steeds afvragen als bestuur, ligt het aan ons of aan wat anders? Hoe hadden we het kunnen voorkomen? Nou, dit ligt niet aan ons. Hadden we het kunnen voorkomen? Ja, achteraf extra drainage. Maar niemand had voorzien dat als je de zand instort, dat het daarna drijfzand wordt. Het moet veiliger worden in het uitgaansgebied van Ljouwert. Daarom is van de middag de kwaliteitsmeter veilig uitgaan ondertekenen. Partijen, like als gemeente, politie en horeca, spreken met elkaar af om het uitgaan in Ljouwert veiliger te maken. De afspraken moeten uiteindelijk leiden aan convenant, maar definitieve afspraken. In Ljouwert wordt al zo'n idee van Meinder Tjulker in 1990 vast inzetten op een veilige uitgaansleven. In Friesland worden het de beste polities actief. 12 vrijwilligers hebben haar voor deze taak opgenomen. De Animal Cops binnen een plan van de PVV. Op termijn moeten er in Noord-Nederland 40 Animal Cops actief worden in de bestrijding van beestenmishandeling. Wat deze functies uitvieren zullen is nog net wis. Ja, er waren toch dan hondenbegeleerders, maar daar is het Riek net zo enthousiast door. De vrijwillige fitheidstest is voor 3 op het zien Frieske politiemeesken te Zwier. Over de kast! Keurig jongen! Die test werd aangenomen op het nieuwe politietrainingscentrum in Drachten. Springen, tillen en trouwen. Het is alle keer tastspitst op het politiewerk op stritten. Als je in een arrestatie, in een aanhouding terechtkomt, waarbij je in een geweldsincident terugkomt, is het best belangrijk dat je wordt erop kunnen. Nou nog is de test vrijwillig. Volgend jaar wordt de fysieke vaardigheidsoefening verplicht. Het waren er nog. Het is juni eerst nog warm, rond 22 graden. Vannacht een graad is 5 en er staat een matige zuideerste wind. Morgen eerst lichte Rijn, daarna buiig, kans op tonger en zo nog wat zinnen. Het wordt 22 graden bij een matige ontkrachtige zuidwestenwind. Het vierde fruitjoch toons die meest droeg, de dagen daarna wie het waar, maar wel warm. En het zag via deze kwartier dadelijk heer en simmer in Friesland, maar Geert van Tunen. Ik meld me maar meer Friesnijs, aansers om 6 uur.